twee zwarte bollen. Dat is een internationaal teken van ik ben niet manoeuvreerbaar wegens buitengewone omstandigheden. Het naderen van de drenkeling tegen de wind, dan heb je de drenkeling voor jouw boeg. En op deze manier kan je natuurlijk nooit uit het water halen. Zeker niet met een drenkelend schip. Hoe gaan we het doen? Wij gaan het schip tussen de drenkeling en de wind plaatsen. Dat is hetgeen dat de schipper nu aan het doen is. En dan gaat hij gewoon de wind het schip laten verleiden naar de drenkeling. Dit is de meest veilige manier om de drenkeling te reguleren. Ja, blijf zo maar, hè, blijf zo maar. Dat gaat goed. Voilà, zoals u ziet, in feite doet de schipper bijna niets meer, houdt alleen maar het schip onder controle. En het is gewoon de wind die ervoor zorgt dat het schip langzaam de drenkeling benadert. Uiteraard staat de bemanningsteam klaar om met de bootzaak de drenkeling op te wissen.